Jehova's Getuigen Nederland houdt al jarenlang dossiers bij over daders van seksueel kindermisbruik in hun kerk, maar deelt die niet met justitie. Een groot gevaar is dat nu kindermisbruikers en pedoseksuelen een vrij spel hebben. Dit is het RTL Nieuws van donderdag 8 februari. Goedenavond. Jehova's Getuigen Nederland heeft jarenlang verslagen van kindermisbruik achtergehouden. Dat blijkt uit verder onderzoek van RTL Nieuws. In de archieven van het kerkgenootschap worden papieren verslagen van interne rechtszaken bewaard. Ook zaken van zeer ernstig seksueel misbruik. Slachtoffers hebben nu grote angst dat die verslagen vernietigd worden. Ze roepen de Jehova's Getuigen op om de documenten per direct te overhandigen aan justitie. Want justitie gaat die papieren niet zelf opeisen. Jehova's Getuigen. We kennen de organisatie vooral van het evangeliseren langs de deur. Het is een congres gebaseerd op de Bijbel. Misschien vindt u het leuk als ik een persoonlijke uitnodiging in de bus doe? Het is een enorme organisatie met wereldwijd 8,5 miljoen leden. Maar ze hebben een duistere kant. Want in de archieven van kerkgebouwen zoals deze zijn jarenlang geheimen bewaard. Verslagen van tientallen en mogelijk zelfs honderden interne rechtszaken tegen Jehova's getuigen die beschuldigd zijn van seksueel kindermisbruik. Met daarin gegevens over de zaak en soms zelfs bekentenissen van daders. Maar het is niet het beleid van de organisatie om die gegevens met de politie te delen. Zoals RTL Nieuws 2 weken geleden al meldde, handelen Jehova's zaken rond kindermisbruik binnen de kerk af. Ze hebben namelijk hun eigen rechtbanken. Dat zijn commissies die bestaan uit zogenaamde ouderlingen, leidinggevenden binnen de kerk. Zij onderzoeken en beoordelen mogelijke misdaden van Jehova's. De straffen zijn, naar Nederlandse maatstaven, mild. Er zijn geen celstraffen of boetes. De hoogste straf die er is uitsluiting uit de kerk. Nu bezitten we meerdere interne brieven van Jehova's getuigen waaruit blijkt dat van al die kerkelijke rechtszaken een verslag is gemaakt en moet worden bewaard. Informatie over personen die van seksueel kindermisbruik beschuldigd zijn moet in een envelop worden gedaan, met daarop de vermelding niet vernietigen. 4 voormalig ouderlingen bevestigen deze praktijk. Slachtoffers van misbruik binnen Jehova's eisen nu inzage in hun dossiers. Ze vinden dat Jehova's getuigen door deze handelswijze daders beschermt. Als jij weet dat er misstanden zijn, misdaden, kindermisbruik, en je houdt dat onder de dekmantel, dan ben je mede verantwoordelijk. Frank en 4 anderen gaan dan ook zo snel mogelijk aangifte doen. Ze willen namelijk dat Jehova's getuigen wordt aangepakt. En deze zaak rond de Jehova's getuigen lijkt op het eerste gezicht op het misbruik in de katholieke kerk. Maar het grote verschil is dat er bij de Jehova's wel documentatie en bewijs bewaard is gebleven. Het lijkt dan ook eenvoudig voor het Openbaar Ministerie om dat bewijs nu op te gaan halen. Maar dat doen ze niet. De vraag voor het OM is eenvoudig. Gaat het de dossiers bij Jehova's getuigen ophalen? Op dit moment hebben wij geen concrete aanwijzingen voor strafbare feiten. En dat betekent dat wij geen wettelijke basis hebben om opsporingshandelingen te verrichten. Nee, dus. Terwijl de leden van het meldpunt voor slachtoffers vorige week hun verhaal hebben gedaan tegen het OM. En ondanks dat het OM weet van de informatie die RTL Nieuws verzameld heeft. In Australië vroeg deze speciale overheidscommissie tegen kindermisbruik wel alle dossiers bij Jehova's op. Dat leverde de gegevens op van ruim 1000 daders. Die samen 1800 slachtoffers hadden gemaakt. Maar het Nederlandse OM wil eerst de aangiftes afwachten en dan pas kijken of en welk onderzoek ze gaan doen. Die houding is passief, zegt deze hoogleraar strafrecht, en niet goed te verdedigen. Dat het Openbaar Ministerie kennelijk tot op dit moment in een passieve rol blijft, is wat moeilijk te begrijpen, gelet op de ernst van de feiten die hier mogelijk spelen en de mogelijke beschikbaarheid van, ja, bijna zou ik zeggen, kant-en-klaar bewijsmateriaal. Ook de slachtoffers willen meer actie. Ze zijn namelijk bang dat er op dit moment nog kinderen worden misbruikt. Uit de meldingen krijgen wij te horen dat er een aantal zaken zijn geweest die voorkomen hadden kunnen worden. Dus dat een pedoseksueel vrij spel heeft gehad, of een misbruiker vrij spel heeft gehad om kinderen te blijven misbruiken. Ook al was hij al veroordeeld tussen haakjes door Jehova's getuigen? Ja, intern veroordeeld. Ja, dus een milde straf opgelegd en had hij dus vrij spel om te doen en laten wat hij wilde. Inmiddels hebben 180 mensen bij het meldpunt aangegeven dat zij zijn misbruikt toen ze lid waren van Jehova's getuigen.
En we gaan naar verslaggever Koen de Recht op de redactie. Ja, Koen, slachtoffers zijn dus bang dat Jehova's getuigen al die documenten gaat vernietigen. Kunnen de slachtoffers iets doen om dat te voorkomen? Nou nee, ze kunnen niet zo heel veel doen, behalve een oproep. En die doen ze dan ook. Een oproep aan Jehova's getuigen om vooral toch zo snel mogelijk vrijwillig met al die dossiers naar het OM te stappen. En de advocaat van de slachtoffers geeft vandaag Jehova's getuigen een stevige waarschuwing. Het is een ernstig misdrijf om bewijsmateriaal dat dus kan leiden tot opsporing en vervolging, het oplossen van dergelijke misdrijven als kindermisbruik, om dergelijk materiaal te vernietigen. Dus laat het niet zo ver komen dat ze ook nog eens een keer zo dom zijn om bewijsmateriaal te gaan vernietigen, want dan hebben ze een extra probleem aan de broek. En Koen, hoe reageert Jehova's getuige op dit verhaal? Nou, we hebben hen ons verhaal vandaag voorgelegd en ze wilden niet op camera reageren. Maar in de verklaring schrijven ze dat elk slachtoffer vrij staat om naar de politie te gaan. Maar of ze de dossiers uit hun christelijke sharia-rechtbank gaan overdragen aan het OM, op die vraag gaven ze vandaag geen antwoord. Koen de Recht, dankjewel.